We gaan hetzelfde doen voor de functie is x. We hebben juist het voorbeeldje gehad van is x kwadraat. Nu hebben we een nieuwe functie is x, dat is een rechte. Als we in punt A de raaklijn willen tekenen, dan krijgen we de rechte zelf. Goed, wat is de risiko van die raaklijn in dit punt? Dat blijkt 1 te zijn, dus de afgeleide. In punt A zou gelijk moeten zijn aan E1. We gaan de gegevens weer eens naar het rekenblad zetten. Dan zien we inderdaad dat in punt 5 de afgeleide gelijk is aan 1. We gaan A weer eens eventjes verplaatsen. En wat zien we gebeuren? Ja, uiteraard, aangezien die raaklijn overal de rechte zelf is, die afgeleide. En dat zien we hier heel goed. Bij 3 was de afgeleide 1, bij 1,5 is de afgeleide 1. En zo kunnen we alles wel eens aanduiden. We zien ook dat die afgeleide functie, dat die afgeleide overal hetzelfde is, of dat die afgeleide dus ook weer vervangen kan worden door een bepaalde functie. In dit geval, aangezien die overal 1 is, is dat de rechte is 1. We kunnen dus besluiten dat voor de rechte is x de afgeleide functie gelijk is aan 1.